Het vierliepseizoen is 2 weken oud en sneeuwen wordt de eerste wedstrijd liept op Beskans van Burgum. Het is natuurlijk onze klassieker, hè? De Ilkes Carrion Memorial. Hè? Hij is ons natuurlijk veel te vroeg ontvallen in 2012 en vanaf 2013 springen we dus deze wedstrijd. En ja, dat is ook een wedstrijd die ze wel willen winnen. Mooie prijs, hè? Een Ilkensnor kunnen ze ermee verdienen. Dus ja, daar springen ze wel voor. De vierste sprongen in Friesland dit seizoen binnen nog altijd onder de 20 meter. Voorzitter Helmholt verwacht de tak om sneeuwen heel wat. Nou, ik verwacht in ieder geval dat we de eerste 20 meter sprong gaan krijgen hier in Burgum. Hè. We hebben niet voor niks de schansrecords, dat zijn ook meestal Nederlandse records of Friese records hier in Burgum. Ze weten, de leppers weten dat ze heel ver kunnen in Burgum. Dus dat ze ook maximaal zullen presteren. En ja, ze zijn erop gebrand denk ik om hier te mogen springen zaterdag. En ik verwacht zeker een sprong boven de 20 meter. Intussen binnen ze in Burgum ek druk dwaande met de uitbreiding van de kleiruimtes. En daar zit een bijzonder verhaal om vast. Wij krijgen steeds meer aanvragen van groepen, hè, vrijgezellenfeestjes, bedrijfsuitjes en scholen die hier komen voor clinics. En ja, die komen natuurlijk massaal aan en vertrekken ook massaal. En daarvoor willen we eigenlijk een nieuwe kleedruimte bouwen. En daarvoor hadden we een subsidie aangevraagd bij het Gemeenschapsfonds. Die heeft het helaas net niet gehaald bij de eerste tender, maar we gaan voor de tweede tender. Maar we zijn wel begonnen met de bouwen. De bouwvergunning is verleend. En ja, we gaan wel starten. We zorgen in ieder geval dat die zo snel mogelijk uit de grond is. En dan na het seizoen afbouwen. De jeugd traint, maar waar en wie. Ek als ze net liepen kennen. Met meerdere onstwarmende talenten in de topklasse had Liepersclub Burgum goede papieren voor de toekomst.